Het vinden van een Engelse gevechtsbroek was de aanleiding voor Armand Lucas om 178 Days te maken. Dinsdag 26 november ging de film in Blitterswijk in première. En dat was een bijzonder moment voor de filmmaker. Ik voel me goed. Het is een bijzondere dag inderdaad. 80 jaar geleden is het dat Blitterswijk op deze dag bevrijd werd. En dus het was mooi dat we de gelegenheid hebben om op bevrijdingsdag deze film aan het dorp te vertonen. En is er een scène of een shot of een bepaalde passage in de film waar je denkt van nou, daar ben ik echt enorm trots op? Nou, er zijn er meerdere, maar wat ik toch wel heel bijzonder vind is dat de scène van de bevrijding van Blitterswijk, die hebben we vorig jaar december gedraaid. En dat zijn allemaal figuranten uit het dorp en acteurs met voertuigen enzovoorts. En we hadden de hele korte straat was filmset. Ja, dat was gewoon een fantastische dag. Er waren meer dan 100 mensen op de set. En ja, het liep perfect. En het resultaat is ook mooi. Ja, daar ben ik heel erg blij mee. Ik denk dat we 5 jaar zijn we ermee bezig geweest voor wat betreft onderzoek, research. En met de film 3 jaar. We hebben inderdaad, toen ik Armand voor de eerste keer ontmoet heb, gekeken van nou, wat is er precies op die boerderij gebeurd. Welke eenheden waren we erbij betrokken? Via de war diaries die je kunt opvragen in Engeland, de National Archives, kun je een heel goed beeld krijgen. En, af en toe van uur tot uur wat er zich heeft afgespeeld. Dat werd allemaal genoteerd. En zodoende kwamen we er ook achter dat in Armand zijn huis een uitkijkpost is geweest, een vooruitgeschoven uitkijkpost. En daaromheen het verhaal bleek nog een staartje te hebben. In de zin van dat die man die zich daar bevond als verkenner, is geëerd met een medaille voor al die daden die hij toen verricht heeft. En ja, toen kwam het spel op gang en zijn we 5 jaar verder. Er zijn ook speciale gasten, heb ik begrepen. We hebben een aantal bevrijders die hier dus Blitterswijk hebben bevrijd. De kinderen daarvan, er is een zoon en een dochter met hun familie overgekomen uit Engeland. Want die mensen hebben daadwerkelijk hier in Blitterswijk gezeten en gevochten. En dan is er nog een zoon van iemand anders, Paul Scanlon. En zijn vader was ook hier. En zijn uniformen, zijn originele uniformen hebben we hier hangen. Van zijn vader. En ja, hij is ook uit Engeland overgekomen. En Susie en Toby, dat zijn de kinderen van Captain Henry Shearer Taylor. En die heeft bij ons op zolder gezeten. En dat is het verhaal van de broek. Ja, deze week kregen we informatie. We waren aan het onderzoeken wie er nou in die broek heeft gezeten. Wie er is gewond geraakt. Van wie die broek was. Nou, die naam die hadden we niet. En uitgerekend deze week kwam er informatie dat we waarschijnlijk weten dat dat een radioman was. Paddy Wall noemden ze, een Engelsman. Van de Royal Ulster Rifles. En hij deed de verbindingen. En die heeft die voltreffer gehad bij ons op de boerderij. Waardoor die broek daar is achtergebleven. En 100% zeker kun je nooit zijn. Maar we zitten er toch denk ik wel heel dichtbij. Als je nou de film in 2 zinnen moet beschrijven, een synopsis, is dat te doen? De prijs van vrijheid. Dat is hem. Ja, de prijs van vrijheid.